Vorige weken zag het er nog sa uit bij de ijsbaan in Twiesel. Maar nu, een week later, is er een soort verloren. En kennen ze eindelijk, na 6 jaar, weer het ijs op. We zijn dik tevreden. Het is hartstikke mooi glad. Het is net zeg maar dubbeltje ijs, maar het is wel hartstikke mooi te bereiden. Ah, dat is natuurlijk leuk. Hè. Ik bedoel, dus juist de band die rieden, de squal, die gaan nu de les leren. Dus dat is mooi. En het is hartstikke mooi waar. Dus wat wil je nog meer? Ek al wordt het druk op het ijs, de ijsclub kan goed rekening houden met de coronamaatregels. Ja, nou goed, de drukte valt hier ook algemeen wel wat tegen. En ja, de meesten een beetje, die moet dus ook onder regeltjes houden, die moet in een winkel onder regeltjes houden, dus dat moet ze hier rek. Maar we bezitten het van alle kanten. Ik bedoel, dit is waarschijnlijk in periode weer eenmalig. De band van de basisschool in Twiesel mocht een uur te lessen even oorzien vullen. Ze wienen de hele maand te vinden op de ijsbaan. En in een soort willen. De kinderen hebben de afgelopen weken thuis ontzettend hard gewerkt. En dan moet je af en toe even omdenken en dan moet je denken, we kunnen ons programma volgen, maar we kunnen ook alles omgooien en kijken wat de dag ons brengt. Dus daar hebben wij vandaag voor gekozen. Gisteravond werd ik gebeld door een ouder. Haar schoonvader is voorzitter van de ijsbaanvereniging. En toen kregen we het aanbod om samen te komen schaatsen met de groepen 7 en 8. En daar hoefde ik niet over na te denken. En het antwoord was ja, dat gaan we doen. Als je 's ochtends de auto instapt, dan denk je van wat fantastisch. Je bent even alles om je heen vergeten, je bent even corona vergeten. En het is gewoon even weer normaal, zoals het altijd was. En dat is vooral fijn. En als je om je heen kijkt, nou meer heb je volgens mij niet nodig. De jeugd weer tot mijn zoontje, die wordt bij we heel al liepen.